Goedemiddag. Goedemiddag. Hoi. Hoi. Ben je thuis? Ik ben gewoon binnen. Ik zit met sigaretten draaien. Oh. Je kunt even onder de voorste bomen doorlopen en aan de achterkant is de ingang open. Aan de achterkant. Ja, dat is dik makkelijk. En je weet niet eens wie we zijn? Ik kan ook hier even openmaken. Nou, wat jij wil. Ik zag een witte auto stoppen. Het zeil is me een beetje stuk. Het zeil, het rits, de rits. Hoi. Hey. Hey, ik zag een witte auto stoppen, maar kent je hier Limburgs spreken of spreek je Nederlands? Die spreken alles wat ze wils. Oké. Dit is het liefste Limburgs. Dat maakt me niet uit. Zal ik me even voorstellen? Hoi, Bas. Hoi, Bas. Thijs op het veld. Thijs. Hey Thijs. Ja, dat uiterke is van L1. Ik weet niet of ik dat gaat. Jawel, dat zit volgens mij op nummer 8 of 9 of 10. Dat tegenwoordig op 11 zit. Ja, de Limburgse nummer ook. 11. En nou ja, ik ken hier mensen in Gebroek. En die zeiden van, er woont er heel verderop in een tentje. Ik zeg, ja, hoe, wat, wie? En toen zien we, omdat we altijd door de provincie rijden, op zoek naar mensen met een verhaal, zien we vanmiddag gewoon eens even hier naartoe gereden. En zien we eens gewoon zoeken. En op een gegeven moment zoeken we die tentje hier staan. Wie komt ze hier terecht, jong? Ik kwam eigenlijk van een op andere dag werden actiejonger naar mijn huis. En daardoor koos ik mijn huisnummer binnen. En er is eigenlijk verder geen vorderingen getroffen wat me zijn bekend gemaakt. En zo ben ik dakloos geworden. En nu heb ik een periode van ik heb meer dan 11 maanden heb ik gezworven door de provincie Limburg. Heel klein. Ik heb eigenlijk niks. Ja, in de januari maand ben ik in Eindhoven geweest. Dus dat is dan nog Noord-Brabant. Toen ben ik heel even een kleine maand geweest. En de rest heb ik in Limburg verbracht. Maar sinds maart heb ik een tent. De eerste 2 maanden koos ik bij een dakloze instelling open. Naar binnen niet open, dat wil ik net zeggen. Daar moest ik eigenlijk wel naar binnen, omdat onder de vreestemperatuur zat. En ik heb een maand lang heb ik eigenlijk zonder tent geslapen. Zeer zonder een afdak. En ja, dat viel wel met. Ik ga wel van boete rond reizen. En ik heb me een tent aangeschaft en toen heb ik van plekje naar plekje met de tent metgereisd. Met deze tent? Met deze tent, maar, ja. Hoe neemt ze dan al die spullen mee? Ik heb twee tassen. Die heb je wielkens, trolleys zeg maar. Met trolleys kreeg je het allemaal met. De tent boete erop gebonden en de zonnepaneel boete erop gebonden. En de sloopzak dan. En voor de rest de kleier en het etenswaar. Eigenlijk 3 tassen. Ik heb ook nog een rugzak. Ja, en een klein showertas dan. Dus en dat kan je toch allemaal tegelijkertijd meenemen? Dat kan ik tegelijkertijd met naar me, ja. Dat is zwaar, maar het gaat met. Hé, maar kom ze hier uit de buurt? Ik ben geboren in Echo. Hoe oud ben je? 38. Kind je op deze manier leven of zou je ze anders willen? Ik ben nog steeds activiteiten aan het ondernemen dat ik mijn woning weer zeg maar een beter shop. Ik moet net zeggen beter shop, dat ik mijn woning weer aanneem daar waar ze afgegeven is. Die woning? Jawel, het is gewoon een appartementje waar het. Maar ze is afgegeven aan derde zonder lid ergens van te zijn. Ze hebben toch niks gezegd?
Nou, ik moet zeggen van... er zijn altijd wel roddeltjes of zo geweest, maar dat spreidt zich over de ganse jaren her. Maar ze hebben me aangegeven van, dan moet je veranderd worden hier in die woning en dat komen we weer aanpakken. Ja, ik ga weinig keuze dan de woning aan... er waren er maar een paar, twee of drie mensen, eigenlijk maar één, door een over te gooien. Ik denk van ja, dan pak je het maar aan. Als er gaat aangepakt moet worden, dan geef ik ze over aan nog. Of geef ze over aan nog, ik ga het liever niet, maar ja, dan laat ik je dan nog aan jullie over. En zodoende is eigenlijk, ja, de woning is... Ze is eigenlijk gaat aan te pakken. Achterstallig onderhoud. Nou, ik zou zeggen van achterstallig onderhoud. Er waren de mensen, sommige mensen kosten er niet meer leven zoals ik leefde. Oké. Ik denk dat heel veel mensen dit ook niet zo je kunnen. Dicht u eens aan dat wel kan. Waar leeft ze van? Wat eet ze? Nou, ik heb een heel groot probleem. Vroeger was het zo dat ze eigenlijk de winkels, de winkeliers waren heel persoonlijk, dus van mens tot mens. En tegenwoordig is dat groot winkelbedrijf, hè? Ja, tegenwoordig is de afstand zo groot geworden en met internet erbij. We hebben tegenwoordig een brievenbus nodig en nu kan ze alles van de postbode aannemen. Maar daarbij is het wel zo, als ik doe vrucht aan wat aardig, de eerste paar maanden of de eerste weken ging het goed. Mijn bankpasje, net op de datum dat ik uit de toes werd gezegd, 2 dagen van tevoren, heb ik nu bankpasje gekregen. Dat was in december afgelopen. En dat is misgegaan met de activering van de pasje. En toen heb ik me een maand lang kunnen helpen, of ik heb minder dan een maand lang, met geld af te halen op kantoor. En een nieuw pasje, dat verzekerden ze mij en contact op kantoor. Dan moest ik eigenlijk een brievenbus vrouwen. Dat vond je heel raar, want de vorige pasje kon zich nog op kantoor afhalen. Maar dat is een dienstbestek van 4 jaar tussen die pasjes. En ik heb aan overwogen om een andere bank te pakken, maar ik ben zo... ik ben wel gehecht aan mijn bank, maar ik vind het ook sociaal van mijn eigen standpunt doen. Ik ga niet gelijk van een bank veranderen. Dat ik zeg van, ik ga toch proberen dat pasje voor elkaar te krijgen. Maar dat lukt me niet. En nu heb ik een maart, niet een maart. Ergens, heel kort denk ik. Ik heb een nieuw pasje gekregen en ik weet even niet welke maand, volgens mij of zo. En dat pasje, dat is kapot. Ik kost wel met pasken overweg, maar ik kost op een gegeven moment... hij las ik meer rekening en ik denk van verdraaid daar. En dan ga je al zo'n lange tijd zonder pasken gehad, dus ik denk flikker op pasken aan de kant. Maar nu weer van, vind maar een brievenbus. En ik ben niet helemaal wat bij normaal helemaal aan de deur gaat hangen. Want kijk eens in hoe ze genoeg voor naar de wc te gaan. Ga ze bij hem even aan de deur hangen en doe vroeg of ze naar de wc toe moest. Lukt dat? Ja, ik help me zo dat ik vind het voor mij niet persoonlijk om bij normaal mensen aan te bellen. Ik ga een keer bij een café naar binnen of bij de McDonald's of bij het gemeentehuis. Maakt niet uit welke stad. Ik loop overal naar binnen als een openbaar is. Maar wordt ze ook wel eens ergens geweigerd? Heel af en toe wel, ja. Dan kom ik het nonchalant over en ik ben ook af en toe kort van mijn zinnen. En dan moet ik bijvoorbeeld naar de wc toe. Dan hoor je het heel kort, maar dan lopen ze ook... Ja, naar de wc ben ik altijd wel gemogen. Maar heel af en toe dat ze ook wel eens zeggen van... jongen, kom ga maar weer weg. Dan vraag ik me af of het er wel goed doet. Nu ben ik dan 2 dagen geleden heb ik een flinke douche gehad. Ik heb nu kleren aan. Ik vind het zonnig door de reis. Ik schaamde me net een beetje dat ik door de boxer ben gegaan. Waar kan ze zich douchen? Waar kan ze zich wassen? Ja, eigenlijk maar heel weinig plaatsen. Toen moest al nog opvang gaan, dat ze daar kan douchen. En dan kan ze ook wassen, maar er wordt dan soms de was gestolen. Dat is heel naar. Dan hebben ze nu kleren... was ze bijvoorbeeld al 3 jaar met bus omgegaan. Of nu moet ik dat niet zeggen, maar ja, fijn kerstkleier... En die wordt kwijt omdat er meerdere mensen leven. Maar... Waar leeft ze van, Thijs? Waar haalt ze die centjes vanaf om te kopen? Op dit moment heb ik dus een
een storing in transacties, omdat ik heb dus een normaal rekening, maar ik heb de sleutel niet uit de rekening. Ik kan geen transacties overmaken. Ik kan accepties giro's schrijven. Nu ben ik... Maar de HES wou geld op die rekening stoppen? Jawel. Want waar komt ze? HES een uitkering? Ik heb een uitkering, jawel. Dus de HES wou geld, alleen de kans er niet aankomt? Ja, dat is heel naar. En nu moet ik stellen, het is heel raar. Ik pak mijn gedeelte in de prullenbak en wat ik zo van mensen op straat aantreffen. Ik ben heel blij als ik uit dus af en toe een paar centjes krijg, maar ook grote bedragen. Of als ik bijvoorbeeld alles om me heen heb, check. Ja, laat ik daar even niet over vertellen. Check, dat is gewoon pukjes die draag ik nog wel bij. Nu ben ik helemaal sterk. Ik ben echt dankbaar dat ik een pakje check erbij heb. Maar als ik niks nodig heb, dan zoek ik ook tegen mensen zeggen van nee, ik heb geen geld nodig. Als er mensen zien hier in de buurt, want dat heb ik ook al gehuurd. Als er mensen hier in de buurt zien die dik een keer een thermos flesje koffie willen komen brengen, vinden ze dat goed? Jawel, dat vind ik wel goed. Ik ben een lichte liefhebber van koffie. ik heb een petje in een tent staan. Ik ben door de bak, maar... Laat eens even zien dat petje. Dus wat maakt ze door met warm? Daar past dan net de koffie, heet water op en dan giet ik met koffie bij elkaar. Want koffie, dat vind ik heel erg lekker. Oh, dan vindt ze koffie wel lekker? Ja, ik ben echt een koffiedrinker. Hé, maar Thijs, dit wil Scheer, dat heeft ze net gezegd, wil Scheer die huisje terug, als dat kan. Jawel. Maar het is nu... het is december. Het is nu nog redelijk te doen qua temperatuur. Maar dit is geen houdbare situatie, toch? Ja, ik ben het avond wachten, want s'avonds, het begint aardig af te keulen en dan riert het nog als ze stil zo staan. Maar als ik in mijn tent zit, dan is het eigenlijk in een vest nog te doen. Nu heb je jas aan, dan ga ik af en toe naar buiten toe lopen, maar ik ben bang dat als er sneeuwval zou komen, dat gewoon de kooi van de sneeuw onder de 0 graden, dat doorduwt door het zeil en dat je eigenlijk in plaats van een koelkast en een diepvrieskast terechtkomt. Dus ik heb me die pellets wat ik gepakt heb ik dan op een plek eerder gevraagd of ik de pellets mocht wegpakken en dat was goed.